Dit is Nick, voetballer, 10 jaar oud en 1,53 meter lang. En hij heeft deze enorme beker gewonnen. En dit, even een trapje op, dit is René, 2,08 meter en hij viert vandaag Nationale Dag van Lange Mensen, want hij is lang. Welkom bij u vandaag. Aan tafel, jongens. Moet ik hem voor je tillen? Zo, dat weegt een hoop, Nick. Ja. Zet hem even bij jou neer, Ian. Hij is heel groot. Hij is heel groot. Zo. Goedenavond en welkom bij u vandaag dus. Ja, stamgast is Ian van der Putten. Ian, hoe lang ben jij eigenlijk? Ik ben 1,89. 1,89? Ja. Is dat ook een lang mens? Dan mag je niet bij de Club van Lange Mensen. Oh, wat is dat bij vanaf 1,90? Vanaf 1,90, ja. Je moet een centimetertje groeien. Nou, misschien met een grote haks in het weekend. Dan zit ik over de 1,90. Met hakken lukt dat. Ja. Zeg, waar wil jij het vandaag over hebben? Over het WK. Dat is natuurlijk wel de komende weken heel erg. En ik zit meer in het WK dan ik eigenlijk had gedacht. Ondanks dat Nederland nu niet meedoet, zit ik er toch weer eigenlijk vol in. Nou, ik ben benieuwd wat jou allemaal is opgevallen. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Maar ja, eerst dus zo meteen jou over deze prachtige beker. Waarom heb je hem eigenlijk gekregen? Ik heb het mooiste doelpunt van het jaar gehaald. Je hebt het mooiste doelpunt van het jaar gemaakt. Nou, je staat ook in alle kranten. We gaan zo meteen uitgebreid over dat doelpunt hebben. En we hebben natuurlijk ook de beelden. Maar eerst dus de Nationale Dag van Lange Mensen. Niet geheel toevallig op de langste dag van het jaar. René, ja, we zeiden het net al even. Vanaf 1,90 meter ben je dus lang. Als man vanaf 1,90 meter. Als vrouw vanaf 1,80 meter. Dus dat zijn de eisen. En hoe lang ben jij precies? 2,08 meter. 2,08 meter. En wanneer wist jij nou dat je langer was dan de rest? Nou, dat was al heel vroeg. Mijn vader was 2,04 meter. En al snel zei de kinderarts, nou, die zal ik wel rond de 2 meter worden. Ja. En dat is ook gelukt. En meestal is dat dan in de puberteit of was je op de basisschool al een kop groter dan de rest? Ja, ik was 1,80 meter toen ik naar de basisschool ging. En dat ging wel met 10 centimeter per jaar tot 2,08 meter. Ja, en is het over het algeheel gezien leuk of is het onhandig? Het is zeker leuk. Dat is de boventoon. En af en toe zit ik wat klem of stoot ik mijn hoofd. Maar dat neem ik op de koop toe. Ja, en zijn er ook wel eens mensen die opmerkingen erover maken? Want toen je bij ons vanmiddag de redactie opliep, was het wel van, dat is René. Ja, kon niet missen. Ja, zeker. Dagelijks. Dat in ieder geval mensen kijken. En op een of andere manier is het ook makkelijk om opmerkingen te maken naar een lang iemand. Sneller dan naar een dik iemand of een klein iemand, is mijn ervaring. Maar ik vind dat niet erg. Maar is bijvoorbeeld alles in verhouding? En dan wat bedoel je daarmee, grote voeten? Ik heb maat 49. Ja. Dus, ja. Maar dat is eigenlijk nog relatief klein voor iemand van 2,08 meter. Dus er zijn ook mensen van deze lengte die maat 52 hebben of zo. Dus dat kan ook. Flink. Maar moet jij speciale kleding kopen of kan je gewoon naar de normale kledingwinkel? Nee, ik kan niet eventjes in de uitverkoop ergens in de winkel wat halen. Dat lukt niet. Dus er zijn best wel wat speciaal zaken in Nederland ondertussen. Online is ook veel te vinden. Dus dat lukt. Maar laten we het even over de voordelen hebben. Mag jij, als je in het vliegtuig komt bijvoorbeeld, dan kijken ze naar, ga maar bij de nooduitgang zitten? Of valt dat mee? Dat valt toch tegen. Ja. Nee, dus dat, je bent min of meer gedwongen om wel bij de nooduitgang te zitten. Want anders zit je echt klem. En zeker als het een lange vlucht is, is dat natuurlijk heel onprettig. Maar waarom is het dan toch zo leuk? Nou ja, kijk, het wordt toch positief geassocieerd. Mensen zeggen, als je zegt, ik kijk op tegen je, dan is dat een positief iets. En neerkijken op iemand, dat is toch een negatieve klank. En dat is ook zo in het dagelijks leven. Dus je wordt, bepaalde eigenschappen worden je toegekend die je misschien wel niet hebt. Omdat je makkelijk leiding kunt geven. Dus er zijn toch wat positieve associaties mee. Maar het is misschien als man, maar als vrouw. Een lange vrouw met een kleinere man, dan ga je toch... Ja, bij lange vrouwen dan wordt er toch al snel gezegd van, ben je model bijvoorbeeld? Terwijl dat helemaal niet hoeft. Als kleine man, is jouw vriendin, vrouw groter ietsjes, dan jij? Ietsjes kleiner dan ik. Hoe zou je het vinden als ze dan groter zou zijn? Ja, ik zou haar houden, want ik vind haar heel leuk. Maar goed, dat weet ik niet. Ja. Nee, maar ik kan me voorstellen dat het bij vrouwen anders ligt. Ik heb bijvoorbeeld een oom die voetbalde vroeger bij PSV.
Die moest daarna voor Zuid-Korea voetballen in het nationaal elftal. En had je al die kleine Koreaantjes op die groepsfoto. En hij als 2 meter 2 in het midden. Dus dat was ook daar echt een bezienswaardigheid van dat soort landen. Ik kan me voorstellen dat je misschien naar dat soort landen ook weer op vakantie gaat. Ik ga deze zomer naar Thailand. En ik zie daar nu al niet helemaal naar uit. Ze zien je van ver komen. Ja. Zeg, je zei al, je had het al even over voetbal. En je wilt ook over het WK praten. Ja. Want jij kijkt veel wedstrijden. Ik kijk heel veel wedstrijden. En ik verbaas mij zelf. Want ik was hier in Utrecht. En dat was een restaurant / café. En het heeft zich helemaal als WK-café nu omgetoverd. En dan vind ik het toch wel weer gezellig. Ondanks dat je er dan niet in zit. Bijvoorbeeld de wedstrijd Portugal-Spanje. Dan worden veel doelpunten gemaakt. Dan vind ik het toch wel heel erg leuk om weer met vrienden. Dan weer de kroeg in te. Misschien is een excuus om de kroeg in te gaan. Maar ik vind het wel heel erg leuk. Kijk jij veel, Nick? Veel voetbal nu? Met ja, het WK? Mijn vader die kijkt wel eens. En dan kijk ik soms wel mee. Maar ik volg het niet of zo. Wie wil je dat wereldkampioen wordt nu? Maakt mij eigenlijk niet heel veel uit, denk ik. Oké, en heb je wel een favoriete voetballer? Ja, Messi en Ronaldo. Nou, die doen allebei mee. Ja. Wie valt jou het meest op dit WK? Ja, Ronaldo. Het is natuurlijk een heel opmerkelijke speler. Hij speelt zich natuurlijk qua karakter. Hij is natuurlijk een topvoetballer. Maar niet echt geliefd onder heel veel mensen. Nee, maar het is natuurlijk omdat hij heel veel met zichzelf bezig is. Met zijn haar, met zijn uiterlijk. Misschien wel tussen de wedstrijden door 2 keer van hairdo wisselen. Maar hij is wel heel populair, bijvoorbeeld in de gay scene. Dat is echt wel weer ook een soort van... Ja, bij heel veel vrouwen vinden hem ook leuk. Dus dat is misschien ook wel de reden dat jouw vriendin weer gaat zitten kijken naar een wedstrijd. Ja, die vond zijn doelpunten natuurlijk heel mooi. Zeg, is dat dan voor jou ook de speler van een toernooi? Ja, eigenlijk wel. Ik denk, hij wil zich zo graag bewijzen. En ik denk dat hij dat in dit seizoen, dit wereldkampioenschap echt wil laten zien. En dat hij misschien daarna wel denkt van, het is wel genoeg geweest. Want hij heeft al voor topvoetballers echt al een bepaalde leeftijd al bereikt. Dat noemen en alles veel. Gewonnen. Dus en alles gewonnen. Zeg je eigenlijk, als hij met Portugal het WK wint... Dan stopt hij. Dan, ja, dat denk ik. Hij heeft dan nu een gezin, een soort modern family. Ja, twee zoontjes. En dan een soort van vriendin. Maar dat hoeft niet per se. Het kan ook een soort van... Wat insinueer je nu? Nou ja, het zou misschien wel leuk zijn als hij toch uit de kast zou komen. Misschien het mooiste zou zijn dit seizoen. Maar als hij dat dan doet hij het daarna. Dat is iets wat heel lastig ligt in de voetballerij. Ja. Nou, dat ligt heel lastig. Ik ken een aantal jongens die nog bij een voetbalvereniging zitten. Die gay zijn, die komen daar gewoon voor uit. Dus het wordt wel steeds makkelijker. Maar in sommige landen waar het macho, dat is bijvoorbeeld Portugal en Spanje... daar doen jongens dat helemaal niet. En dan zou het heel mooi zijn als er een rolmodel is... waardoor je die stap wel zal zetten. Het is jammer dat jongens daarom bij het voetbal weggaan, omdat ze gay zijn. Ja, is dat wat jij denkt dat het voetbal nodig heeft? Een rolmodel, omdat... Om die taboe misschien die er nog is weg te halen. Ja, maar het zou ook met personen gewoon zelf te maken. Doe dat gewoon bij je vereniging. Kom uit de kast. Zeg van, jongens, dit is het. En ik denk dat 90% van de teams die zullen zeggen... joh, het is prima, maar je moet niet naar mijn piep kijken als ik in de douche sta. Maar dat is meer accepteren. Ik denk dat dat heel makkelijk gaat, maar niet voor iedereen. Sommige mensen hebben een rolmodel nodig. Kijk aan. Ronaldo stopt dan misschien... Moeten we even kijken naar de toekomst. En vooral natuurlijk ook naar het Nederlands elftal dat niet meedoet aan het WK. Maar we hebben wel een hele goede voetballer nodig, Nick. Laten we eens bij het begin beginnen. Je bent 10 jaar. Voetbal bij GVVV. Waar sta jij precies? Meestal sta ik verdediging links. Links verdediging of links midden. Ja, en als er dan een corner komt... wat roepen al jouw teamgenoten dan? We roepen dan altijd Nick en dan... Soms wedstrijden, want dan die teams die maken dan heel vaak corners, dan moet ik de hele tijd heen en weer gaan. Hè. Ja, want als je helemaal linksachter staat, moet je helemaal het veld over om die corner te nemen. Dat vraag ik natuurlijk, omdat jij door de KNVB vandaag in het zonnetje bent gezet, omdat je het mooiste doelpunt van het seizoen hebt gemaakt, het mooiste spelmoment. Omschrijf die goal eens, wat gebeurde er precies? Ja, ik probeer zo'n corner wel vaker en soms lukt hij en soms ook niet. En deze keer ging die echt heel goed. Ja, want Nick scoorde rechtstreeks vanuit een corner en daar hebben we natuurlijk beeld van. Ja, in 1 keer. Oh, yes! Ja! Yay! Wat mooi. Tjoh, wat een goal. Hè? Wat vinden jullie hiervan? Mooi hoor. Echt en gepland. Zo knal je ze waarschijnlijk vaker in. Was het geen, je zei al van ik doe ze wel vaker. Maar was dit niet gewoon een lucky?
denk het wel. Ja? Nee, nou, maar vertel eens. Want jij zei net even van, ik maak ze wel vaker zo. Nou, niet precies zo. Zoals op het beeld, maar meestal ja, ook niet in de kruising. Maar meestal via de lat of zo. Ja, maar ja, die zijn ook heel mooi. Vertel eens, wat is jouw tactiek om zo te scoren? Gewoon heel hard schieten. En dan hopen dat hij een beetje zo gaat. In met zo'n bocht, hè? Ja. Vroeger hadden we, dat is voor jouw tijd van Hanegem, dat noemden we de kromme. Die kon ze ook zo heel mooi de kromme in. Maar sindsdien hebben we dat eigenlijk niet meer gehad. Oefen je er ook stiekem heel veel op? Nee, ik kon het gewoon ineens. Echt? En wat is jouw droom? Want je zit nu bij GVVV. Ik maakte voor deze uitzending het grapje over Dovo. Dat vond jij niet zo leuk. Want nee. Dovo is de grote concurrent dan, hè? Ja. En wat wil jij bereiken bij GVVV? Naar het eerste. En daarna? Waar gaan we jou... Naar Vitesse. Nou, Vitesse! En waarom Vitesse? Daar ben ik voor. Ja, dus dan ga je naar Arnhem. En wij willen natuurlijk dat stapje verder, hè? Wil jij de nieuwe linksachter worden of de linkshalf van het Nederlands elftal? Ik denk het wel. Ja? Alleen, ik zou liever bij Feyenoord dan. In plaats van echt? Nederlands elftal. Maar ja, Feyenoord heeft natuurlijk al hele goede spelers. Ja. En we hebben iets nodig voor het Nederlands elftal. Ja. Hoe halen we hem over, jongens? Ian, help me. Nou, in ieder geval die beker al. Ik bedoel, als je die aan iedere club laat zien, gaan ze allemaal vragen, hoe heb jij dit kunnen krijgen? Dat gesprek heb je overal al. Ja. Dus, als Ronald Koeman nog steeds bondscoach is, over een aantal jaar, en hij belt jou op en hij zegt, Nick, we hebben je nodig. Want met jou kunnen we nog zo'n beker winnen op het WK. Wat zeg je dan? Dan zeg ik denk ik wel ja. Ja? Denk er nog even over na. Blijf goed trainen. Maak die doelpunten. Laten we hem nog één keer tot slot zien. Jouw doelpunt dat je hebt gescoord. Want hij was zo ontzettend mooi. We kijken of we hem nog een keer... Ja, daar komt hij aan. In één keer... Het is 2028, we staan in de finale van het WK en jij schiet hem er zo in. Is dat een deal? En kom je dan hier weer vertellen en neem je dan die wereldbeker mee? Een wereldbeker is het niet, hè? Nee, deze niet, maar die over 10 jaar. Ik denk het wel. Dat is een deal. Best. En jullie zijn getuigen, hè? Ja. Dit was U Vandaag. En met onze Nick, die dus wereldkampioen gaat worden over 10 jaar. Hij weet het zelf nog niet, maar wij hebben het hier aan tafel bij deze besloten. Jullie bedankt voor de komst en u natuurlijk weer voor het kijken. En heel graag tot morgen. Fijne avond. Dag.